Deze jonge otter die zwalkte de oranje dagen wat verlen om in de omjouwing van Dokkum. Uiteindelijk waar het dier in nood in Skerkelen en kwam het beestje te landen bij de vogelpits. Oenderwillens is er oerbracht naar de vogelhelling in Oertrup. Daarvoor had natuurlijk van alles plakvoen. Hij is op een gegeven moment Romeeske waarom zet het wetter in. Maar ja, als een otter alleenig is en honger had, dan gaat er uiteindelijk op ziek naar eten. En dan rennen de meesten roen en dan denkt er dat er daar wat vinden kan. Dus hij zal altijd dan op ziek gaan en struinen. En zo wie deze dus weer aan de kant van de diek. Bij een industriegebied daar. Dus ja, alle keer klopt het net. Het wie gewoon duidelijk dat het net oké weer. Normaal is het otters wel alleenig, volwassen otters. Maar jonge otters jij je net alleenig te vinden. Gelukkig mankeert er net vol aan het beestje. Dit is voor u zo'n makkelijke patiënt. Hij wie gewoon echt verzwakt en alleenig. Dus het wie vooral eten wat er nodig hier en vocht. Deze begon voor te eten. Dus dat hier weer een goed teken. Nou is het in de gaten houden. Want je kan natuurlijk ik saffel eten dat je de pinebuik voor krijgt. Hè? Dus het moet wel maar maten. En dan is het wel handig dat je mensen hebt die vaker otters in handen hebben, die vaker otters besjuggen en die dan weten wat ze sjuggen en wat voor gloedjes ze maken. Dat de otter verhoezen is van Moddergat naar Oertrup, dat is net samar. Hier zit de specialistische kennis, maar ook wat hoors dat minstens zo wichtig is. Leeftijdsgenoten. Jonge otters dat ermee oploeken kent. Het is wel een beestje die sociaal ingesteld is. Ze blijven heel lang bij mem. Dus het is ik leren van mem en leren van elkaar. Dus als je dan meer dan één hebt, is altijd beter dan alleenig. Deze eenling en deze twee die er achter u zitten, die moeten samenkomen. Die gaan als groepje aanstaan verder. Ze moeten zo wild mogelijk wezen. Dus de kun je voorstellen als dan één otter alleenig haast, dat hij dan juist weer op u richten wordt. En als er meer haast, dan botsen ze met elkaar, ze vluchten om eten met elkaar, ze zwemmen met elkaar. En dan krijg je volle meer dat soort eigen gedrag. En dat is wat we graag willen. En daarom is het voor otters beter om niet alleenig te wezen. Meestentijd wordt het zandtraject wel jonge mannen. Maar deze otters die binnen al wat ouder, dat het kan echt wel eens wat vlugger gaan. Maar één ding stiert vast. Ze komen weer waarom in de natuur. Wij ben je net om de beest niet te horen, alles met wel los. De leerst wil herkennen van welke kansrijk binnen en welke net. Dus ik ga je wel alle vertuigd niet.